Cambuur toch wel tegen een angstgegner. De laatste drie keer in dit stadion tegen Volendam. Twee oefenwedstrijden en een wedstrijd in de competitie. Alle drie gewonnen door Volendam. Oh, de fout van Kramer. En Mulacheri kan scoren. En doet dat niet. Eerste levensgrote kans voor Volendam. Hij heeft er al 6 gemaakt, Mulacheri. Dit had nummer 7 moeten zijn. En de vervanger van Schouten, Kramer, veel te veel tijd nodig. Daar komt Kramer heel goed weg. De organisatie lijkt wel weer te kloppen nu bij Cambuur. Maar niet helemaal, want dit is de kans en is dit een penalty? Nee. Oef, was het dan echt niks? Heel veel risico genomen in het verdedigen. Korte. En dan zit uiteindelijk ook de bal bij. Ja. Voordat hij de bal raakt, raakt hij dul. Korte. Dat is een goede bal. Nou, Muren. Aanname niet helemaal goed. En dan is er dus een kans. En is de vlag ook omhoog. Dit had de 1-0 moeten zijn. Nou, de bal. Stevens blijft staan. En de bal valt voor Cambuur goed. Oh, dat uitverdedigen daarna is dramatisch. En Stevens met het nodige geluk. Omdat die bal vlak voor hem ook nog van richting wordt veranderd. Dat had zomaar 0-1 kunnen zijn. Jacobs. Verlengd op Muren. Het is geen buitenspel. Nou, nu dan Muren. Nu dan Muren. Nee, de paal. Zijn tweede kans. En als Muren echt niet tot scoren komt, dan begint een 0-0 toch opeens een stuk realistischer scenario te worden. Merkin. Zo, Merkin die hier reageert op die overtreding. Het is geel voor Schmid. En wat voor kleurkaart krijgt Merkin? Ja, dit is rood. Ja, allebei geel. Twee mensen voor het doel. Mulacheri is daar. Daar inderdaad. Hij kan hem aannemen en kan scoren. En dat doet hij ook. Volendam neemt de leiding. Volendam weer op voorsprong in Leeuwarden. Wat bijna traditie aan het worden is. En zo wint Volendam in Leeuwarden. Zwaar bevochten en Cambuur heeft het voor een groot deel te hoog aan zichzelf te wijten. Maar dit is denk ik de minst vreugdevolle periodetitel ooit uitgereikt. Nou, er is een applausje. Hij wordt omhoog gehouden. Er wordt her en der wat gelachen. En dat was het. Het zal een plekje krijgen hier, maar ze gaan voor meer uiteraard. Bij Cambuur dit seizoen meer dan alleen maar deze tweede periodetitel.